En maar praten, en maar praten, en maar praten, en maar praten, gitterbommend, gitterkaldermugend heer. Want de lui die kunnen praten toch niet laten, ook al zegt ze meestal niks meer zin als meer. Ja, dat zou ik zo maar zeggen, wat ik zeggen wil ik zeggen. Ik wil zeggen, dat is echt geen flauwekul. Wat bedoel ik, dat bedoel ik, en dat is het en dat doet het. Wat ik zeggen wil, het is me toch een spul. Goedemorgen Peter, vindt u het belangrijk dat er een waterschap is? Jazeker, dat is heel belangrijk, ja. Want water is onze, het houdt ons in leven, hè. Dus dat is heel belangrijk voor ons. Daar moeten we goed aan denken, ja. Zijn er bepaalde aspecten in de taken van het waterschap wat voor u persoonlijk echt een prioriteit is? Nou, het op peil houden van het water, het grondwater, het zuiveren van water, ook heel belangrijk. Hè, want er wordt tegenwoordig alles maar in de riool gegooid. En waar we mee bezig zijn, dat snap ik ook ergens niet. Maar dat is heel belangrijk, ja, om dat goed op peil te houden. En het laat ons leven. En als ik naar het Midden-Oosten kijk, daar in Israël en Libanon en al die oorlogen die er zijn. Hè, en Israël die sluit soms dingen af voor het water, voor de mensen. Ik denk dat er wel eens een keertje oorlogs uit kunnen breken over het water. Ja. Want dat, wordt toch ons, dat is van levensbelang. Wij kunnen niet zonder water. Dus, Dat is wel zo, ja. Het is wel belangrijk. Maar die politiek die deugt er helemaal niet van. Ze helpen elkaar aan de mooie baantjes allemaal. Hè, en die grote heren die spullen mooi weer van ons geld. En wat wil je nog meer weten? Het waterschap heeft problemen, hè? Want die moeten de dijk zijn onder andere verantwoordelijk voor sterke en hoge dijken. En nou moeten de dijken hier in de provincie weer verhoogd worden. Daar is niet genoeg geld voor. Hoe moeten ze dat aan gaan pakken? Dat moeten ze aanpakken. Niet zoveel geld geven meer aan Brussel. En dat geld bij Griekenland terughalen allemaal, waarop ze te wachten allemaal. En minder aan het buitenland geven, eerst voor je eigen zorgen. En als je dat geld zat hebt, dan kun je ook voor een ander mens zorgen. Maar eerst alles in Nederland op je eigen. Eerst de eigen belang is veel belangrijker dan het buitenland allemaal. Ze geven alles, Rutte geeft alles al weg aan Brussel. En zo willen ze onze pensioen ook afpakken. Frankrijk die zit achteraan dat ze onze pensioen ook in die pot willen doen, allemaal in Brussel. Nou, de hele regering die spoort niet meer. Hoor. Ze hebben helemaal niks te vertellen in hun eigen land. Brussel die doet alles. Nou, die lui hebben we nog nooit gekozen. Ik heb nog nooit gekozen wie er zit allemaal. Het is een zootje, is het eerlijk waar. Ze zeggen allemaal voor het eigen belang en niet voor Jan de arbeider. Ik ga wel stemmen natuurlijk, maar niet meer op de tijd van de arbeid, want die had alles verziekt. Die had alles weg, onze bejaardentehuizen, alles hebben ze toen met de VVD. Daar stem ik nooit meer op, want echt niet. Daar stem ik nooit meer op de tijd van de arbeid. Die hebben alles verziekt. En ze hebben ergens de mooie baantjes, hè. Ze zien overal weg commissaris van, daarvan. En Jan de arbeider, die kan ons eigen betalen. En jullie krijgen de mooie baantjes en wij krijgen niks, ja, als betalen kunnen wij. Kijk naar afgelopen zomer. Dat de ondergrond onder het grondwater gescheurd is, waardoor zelfs het water nu nog wegloopt. Daar zullen we iets mee en moeten doen. De waterschappen zijn degene die op dat gebied vooruitdenken. We hebben ze nodig. Dat kunnen we zelf niet oplossen. Denkt u dat zo'n waterschap, hè, met alle belangen die er spelen, boeren, landbouw, natuur, milieu, burgers, dat zij een goed beleid gaan voeren? Dat ligt ook aan wie wij gaan kiezen. Kiezen wij voor nu of kiezen wij ook voor straks? De verkiezingen komen eraan. Vindt u belangrijk dat er een waterschap is? Nee. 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 Ik heb er niks mee. Nee. Ja, heel belangrijk. Omdat we hier veel last van kwelwater hebben. Die tuinen, hè, dat het de water in de tuin blijft. Dat vind ik wel belangrijk. Waar gaat u op stemmen? Ja, dan moet ik vanavond nog kiezen. Ik heb het nog niet bekeken, nee. Nee. Ik denk wel dat het belangrijk is, ja. Anders dan staan we naar de voetjes. Er moet ergens wel ergens een controle zijn op dat soort dingen. Maar voor de rest. Heeft u enig idee hoe het mogen stemmen voor de waterschap? Ja, dat klopt. Nog niet. Maar
Ik ben er nog niet mee bezig geweest, eerlijk gezegd. Ik heb wel die stempas binnen gehad, maar voor de rest heb ik er nog niet naar gekeken. Zou het niet gewoon een bedrijf moeten zijn wat de dijken verzwaait, als het nodig is? Nee, als het nodig is. Maar ik denk dat iedereen er wel wat anders over te zeggen heeft. Ik heb misschien iets anders te zeggen dan de boeren zelf, bijvoorbeeld. Dus welke partij het grootste is, ik vind het wel eerlijk. Iedereen naar eigen keus. Dat is wel belangrijk, ja. Zeker, zeker. Een beetje op peil houden, alles. Ze doen wel eens te veel water weglaten en te weinig inlaten. En een sproeiverbod voor de agrarische sector. Maar het zal ook wel ergens voor nodig zijn. Maar... Wat vindt u dan dat de politiek zich daarmee bemoeit met die waterschappen? Nou, ik denk niet dat dat goed is. Dat ze maar doen wat ze moeten doen. En de waterschappen er eigen boontjes doppen. En daar zitten best bekwame mensen en minder bekwame, maar dat heb je overal. Ja. Weet u wel of u gaat stemmen morgen? Nee. Nee, maar ik ga wel stemmen. Vroeger was het een plicht. Ik ga wel stemmen. Ja. Ook al zegt ze meestal niks meer zin als meer. Water, dat hoort hier bij Nederland. Ik bedoel, als je daar niets aan doet, vraag me af wat er dan nog zou overblijven van het land. Hè? En er zijn zoveel eigenlijk zorgen over het water nu dat het niet wegloopt als het zo hard regent. Hè? Allerlei projecten worden er gestart. Schoon water willen we graag hebben. Het is heel belangrijk. Dat moet gewoon. Dat is werkelijk. Kijk, ze zeggen van een of andere wolkenklabber om een stad een beetje cachet te geven, zeg ik nee. Maar waterschap, dijken, verhogen, dat moet. Dat moet. Eerlijk gezegd vind ik het heel erg moeilijk. Ik heb eigenlijk dus nog geen idee. En ik ben vandaag vrij, dus ik kan me gaan verdiepen. Want ik wil wel ergens op stemmen wat ik dan ook weet waarom. Maar op, linksom of rechtsom zal het toch ergens betaald moeten worden. En vaak is dat dan toch de burger die dat moet gaan betalen. Ja, ik ga morgen stemmen. Hebt u al een idee waar op welke partij van de waterschappen u gaat stemmen? Ja, wij stemmen al jarenlang op dezelfde partij, dus wij blijven daarin trouw. Ja, de ChristenUnie stemmen we. Ja. De waterschap is natuurlijk wel heel belangrijk. Weet u hoe belangrijk die is? Nou ja, als het niet gedaan wordt, dan loopt Nederland onder. Ja. Om maar één ding te noemen. Ja, het is belangrijk dat we veilig kunnen wonen. En dat er geld voor is. Ja, ik denk dat we heel veel moeten... We moeten echt investeren in het milieu. Ja, voor de toekomst. Ja.